net dwars, hoor. Oh, liefie. Capuchon. Oh, dat was een tuut. Oh. Dit? Ja, zal ik maar een dikke tuut en ik... Zo, leven. Voorzichtig, heb je de kraan? Wacht, stemt dat er die shirt? Ja. Oké. Do? Waar gaat zijn zaken? Waar haal je het je zakenvoetballen? Oh, wat leuk! En dan even naartoe, kom heen, hè? Maar dat doen we altijd met vlaggen. En duimpje omhoog. Ah, hier dat toch? Handig hier in een tent op en opbouwen. Nou, hier kan het. Oh ja, en ik hier van Bente. Net een wolkje, maar een gatje. Wie wachten op je? Ja! Zaken die had een bannenfeestje, maar dat is net echt vervankers. Maar hij wil wel graag iets met Bente doen. Ik zei, ik ken wat jaren naar de bios. Hallo! En deze zaken?